Goeie, waar kunnen we hier naar zien? Een kabelbaan, hoe het wetter. En hoe ben je op dat idee kwam? Dat hadden we eigenlijk al hier, dus ik weet net hoe dat op kan, maar... Dat doen we gewoon elke keer en elke keer weer op dezelfde manier? Voor hier en tussen twee BM, maar dit wordt toch leuker zeg. Dit wie gewoon echt makkelijker om te meidje of zijn? Maar Nee, zeker net, maar het is wel veel leuker voor die baan om door het wetter te gaan. Dus dan krijg je wat meer spektakel dan Vlijend hier. Juist, zeker. Daarom. Nou, we staan hier bij Gossen. Ja. En Gossen is ook van een granaat, van een scouting. Ja. En wat is Gossen in rooien? Nou ja, het is een beetje de boel wat combineren en dat boel een beetje rent. En ik ga dan meestal leren met de wetterballen ben ik dan bezig. En dat is dan het hele weekend of alleen nog joert? Van mij betreft het hele alleen een joert. Maar vanuit de scouting de granaat staan we hier van Juster tot aan Montemedi. Dat doen we eigenlijk al een aantal wat jaren. Hoe lang doen we dat nou? Zat ik nou een beetje, had ik even snel rekenen, ik denk dat wij nou zo'n beetje 4 jaar bezig zijn. En elke keer nog steeds met groot plezier? Elke keer nog maar steeds met groot plezier. En voor het keer ik zei van nou, we moeten trots zetten met de bal. Nou, dat is nou ook weer gebeurd. En wil we er volgend jaar nog wat groter meidje of zeggen we nou wie hoort het eerst zo? Dat is net om mij om te zeggen hoe dat het al je rent. Ik denk dat het zij is dat wij zeggen van, zoals het nou is het mooi. Want ja, Els die wil ook even door Dokkum heen natuurlijk. En we hebben natuurlijk ook onze eigen scouting opkomsten. Die dus nou ook wel losgaan binnen Joert voor het eerst, na de zomervakantie. Dus ja, daar ben we dus ook meestal om kwijt. Ja, en er kan altijd meestal nog bij komen als leiding. Dus eigenlijk bij deze een oproep aan de mensen die dat doen willen? Dat zou heel mooi wezen. En had je er een beetje vervelen natuurlijk. Dat is ik het zou het wezen mat. En waar ga je dan in? In deze ballen. En dan ga je het water op? Ja. Ben je niet bang om nat te worden? Nee. Het is allemaal waterdicht of niet? Ja, dus dan maakt het niet zoveel uit. En waar kun je naar zien, Jenny? Nou ja, naar de wetterbal en naar de willen die de bender van ha. Dat is een soort willesje wel. Ja. En dit doen we dus elke keer met die bal? Ja. Wij worden hier gewoon van vregen. Dus wij die bal weer inhuurt en dan helpen wij je gewoon bij. En je gaat zelf dan die kabelbaan opzetten? Ja. En vuur hebben we erbij, dus ja. Dan kan je er bijna net meer kapot, zo zeggen. Nee. En waar zit mij? Het is beter dan Justrianne? Ja, nou en als van de moon, dus ja, als het maar droog blijft. Ja. Dat is het belangrijkste. Ja. Eigenlijk zullen we direct nog krijgen en zelf weer maken. Ja, was toen net even. Ja, nou. Je kent ook wel een keer in. Zullen we het een keer in kennen? Ik hou hem vast, dan moet het goed komen. Ja, want ze zit hier rond touw of net? Ja. Nou, is eerst de vier het wetter op? Ja. Waar zijn nog beeld? Nee, het valt niet. Ik moet lekker proberen. Nee. Lekker in de Heerlijk.